Heel mooi gesprek tussen de Vaste Kamercommissieleden en de minister-president. Waarin ze informeel met elkaar kennis konden maken, maar ook waarin de minister-president kon uitleggen wat er allemaal op Aruba gebeurt. We hebben heel veel mooie dingen gehoord over alle projecten die er op Aruba spelen. Dus ik denk dat er voldoende is om voor de commissieleden om mee aan de slag te gaan. Ik denk dat het voor de commissieleden heel goed is voor de verstandhouding. Je blijft gewoon ook feeling met elkaar hebben. Er zit de oceaan tussen, maar we zijn gewoon onderdeel van het Koninkrijk, dus allemaal Nederland. En ik denk dat het heel goed is om op deze manier contact te houden en ook informatie op te houden. Want dan weet je gewoon beter wat er speelt. Ik denk dat de minister-president een hele mooie visie heeft voor Aruba. Het is een ervaren minister-president. Dus ik denk dat hij heel goed aan de slag kan gaan. En ik zie eigenlijk voor Aruba een mooie toekomst tegemoet.